ZVL. Omroep ZVL. Zeeuws-Vlaanderen het gelukkigst van Nederland. Dat is stelling ZVL van de Markt in Terneuzen. Nederland is 50 geworden op de wereldranglijst van gelukkigste landen. Finland staat 1, Scandinavische landen staan allemaal bovenaan en Nederland staat daartussen. En hoe doen Zeeuws-Vlamingen het? Dat is de stelling van deze week. Het gelukkigst van Nederland. Dat kan ik me eigen heel goed voorstellen, want ik ben hier ook heel gelukkig in Zeeuws-Vlaanderen. Ik geniet van de rust en de zee en alles wat Zeeuws-Vlaanderen te bieden heeft, maar ook van het achterland België, waarover wij hele mooie steden hebben. Dat klopt helemaal. Een prachtig landje, gelegen tegen het Vlaanderen aan. Mooi landje in Nederland. Zon, zee, rust. Je hebt genoeg werkgelegenheid hier. En mensen zijn ook gewoon lekker gezellig tegen elkaar. Dus perfect vertoeven hier. Ja, als ik voor mezelf spreek, ja, ik ben geboren en getogen Zeeuws-Vlaamse en dat klopt wel. Ja, het is hier prima toeven. Ja, of wij nou het allergelukkigst van Nederland zijn, dat kun je moeilijk zelf beoordelen natuurlijk. Maar voor ons is wel Zeeuws-Vlaanderen een hele ideale, mooie plek om te wonen. En dat maakt ons in ieder geval heel tevreden inwoners van Zeeuws-Vlaanderen. Een heleboel Hollanders, die kennen ons stukje Nederland niet. En ja, wij hebben eigenlijk het beste van twee werelden. Nederland, alles goed georganiseerd, lekker polderen. En Vlaanderen, lekker Bourgondisch en laat maar een beetje waaien. En in tegenstelling tot de drukte van andere delen van Nederland vinden we hier nog ja, toch een stukje rust en ontspanning wat je op andere plekken mist. Ik zelf had er in het begin heel moeite mee met Zeeuws-Vlaanderen, omdat ze niet zo goed tegen de Brabantse humor kennen. Maar inmiddels woon ik hier nu 12 jaar en er zijn de mensen kennen mij een beetje. Er is hier volop ruimte voor alles. En de mooie natuur en ik vlakbij het strand, dus ideaal om hier te wonen. Maar ik ben zelf een positief ingesteld mens, dus we houden de moed erin. En ik kan mijn eigen dan wel scharen onder de ja, gelukkigste mens van Zeeuws-Vlaanderen. ZVL. Omroep ZVL.